Thuis heb ik nog een aanzichtkaart waarop een kerk, een kar met paard, een slagerij, J. van der Ven. Gerrit was de politicus. En ook op zijn manier. Altijd positief, altijd energiek, altijd enthousiast en met gevoel voor tactiek. Met de houding van kom op, politiek is veel leuker, kan veel leuker zijn, laten we dit gaan doen. Dat was Gerrit Ibema als collega politicus. Zijn persoonlijke betrokkenheid bij het werk van al die mensen in de zorg die zo hard hun best doen, was zichtbaar en voelbaar en dat dwong waardering en respect af en droeg geweldig bij aan de motivatie van de mensen die daar werken en met wie Gerrit samenwerkte. Gerrit vroeg me, ook op deze bijeenkomst die aanstaande was, dat voorvoelde hij om te spreken. En ook hij zei tegen me toen, zoals hij tegen anderen gezegd heeft, hemel me niet op. Zet me neer als een opjochte Fries. Een opjochte Fries die het beste voor had met zijn provincie, met Friesland. Ik zeg, Gerrit, hoe zou ik het anders moeten doen?